Ik is Marcelie Klaassen, ik is van Kraaifontein, van Malverstraat nummer 9. Van nummer 9 en ik is een van die aannemers wat de huizen oor school gewisseld. En is my bitter zeer laat mensen niet uitgekomen die naar het oorstel van Sarah met die probleem setel met die water en die oorstorming goed te zien, want het was kleintjes ook in die huizen niet. Voor mij is het baie zeer, van die punt is, als die staat en mensen, al die mensen van die community wat iets goed doen voor die mensen, zal uitgekomen naar het deel, zo doen vooral. Ik weet niet of ik nou voor Brenda zijn naam zeg, maar zij is misschien leier hier van ons. En zo aan die man het uitgekomen, ons bel en bel, al die mensen die pad het gebel, voor jou en zo aan. En my babetjie, en as 'n klop babetjie, sy is van Smile, by Kalbrema, by die hospitaal. Sy is onder hospitaal en zo aan. Ik moet van die kamer houden, ik moet die kamer die toegemaakt heb, want ik kan niet afgekomen die, en dus die water bij die kasten, bij die plakse afdeling al. Dat is mijn punt. Ik is teleurgesteld daarover. Ik het gaat za. Ik het voor mensen gaan za. Die meubels zijn niet goed, dus die ijskasten goed, dus ons het de ijskasten af gaan zitten. Die vlees van ons, wat ons maar, die pikkie wat ons ik maar het ons afgezet, want het kan die ijskast afgezet dat die vlees het afgegaan. Waar moet ons vlees krijgen? En ik krijg niet geld van die staat af. Ik het niks zie. Ik heb die kost voor mijn kinders nou niet, want die vlees het afgegaan. Ik heb een kast die zo, als ik die kast ga schrijven onder die kast, als vrot. Die banken zijn kussens, die is extra banken, kussens wat ons gehad het, wat ons nog hier op zit, want als we die kussens achter die deur moet ons gegooid en die achter bij de achterdeur, om die water te gekeren. Tot op even tops en handdoeken kom bezig moet ons gegooid. Maar het dit ingekomen en ingekomen. Dat ons op maandag, toen kan ons niks meer doen nie, toen moet ons maar net buiten kan staan, toen moet ons uit die water uitloop. En het was niet normaal water geweest, dat was, ons kan niet rollen en die kan ons gezien dat die op. Ja, elke jaar is dat hetzelfde probleem wat ons moet opgeskip word. Ik is nu 43 jaar oud en ik is nog al moeg om elke keer moet die gemoswater. As 'n ander sak as dit skoon water is, maar as dreinwater en hier almal weet, dreinwater stink. Ze kan niks aan my doen nie. Ek moet al my kinders se klere gevat wat op die grond gelê het en in die vullersdrom gegooi het. My yskas het in die water staan, my TV-kas staan in die water, alles staan in die water. Ek sit nou moet gelag op die einde van die dag. Wat gaan ek uitkry? Ek gaan niks uitkry nie. Ek voel aan my, niks uitkry. My kinders moet nog veel klere en stukkende broeke dra, wat nog uit 'n ander kas uitkom. En genoeg is dan genoeg by my.